Als ik maar even wat prut op de weg zie leggen, dan ga ik afremmen. Het is weer oppassen in de polder. De oogstperiode van kool is begonnen en dat betekent klei op de wegen. Ja, dat hoort erbij. En dat komt alle jaren opnieuw terug. Wij zijn verplicht om zoveel mogelijk schoon te houden en eraan te doen om de weg netjes te houden. Ondanks de schoonmaakplicht belandde gisternacht in Dirkshoorn een vrouw in de sloot na een slippartij door klei op de weg. Weggebruikers blijven gewaarschuwd. Wij zetten altijd zelf moddergevaarborden neer. Met slipgevaar, modder en 30 km per uur erop. En ja, we hopen dat de mensen daar meer rekening mee willen houden. Dat ze dan ook naar zo'n bord, als ze dat bord zien, dat ze ook de voet van het gas afhalen. Want waarom spuiten jullie de wagens niet schoon als jullie van het land afkomen? Nou, dat is niet te doen. Er gaat zoveel tijd in zitten en dan maak je het allemaal op het land ook weer dusdanig veel nat. Dat de troep daarna nog veel groter wordt dan dat in eerste instantie al is. Hier en daar, hier begint het wat smerig te worden hier achter ons, dat ze hier kool aan het rijden zijn. Ik ben het gewend. Ik woon in Sint Maarten, het is rondom koolgebied. De gemeente controleert streng op het schoonmaken van de wegen. Boeren riskeren een boete en draaien bovendien op voor de kosten als de gemeente de weg laat vegen. Het is echt die modder op de weg. Wij moeten proberen om het ervan af te krijgen. En de burger wordt gevraagd eigenlijk om het een beetje te accepteren. Ik ga nog maar uit dat de mensen toch wel een aardappeltje of een kooltje of een lekkere wintelwortel willen eten. En ja, dan hoort dit er ook een beetje bij.